Welcome, dames en heren. This is je derde kwartal. Dit is voor de Waterman mensen. Oké, Waterman, in deze derde kwartal, je gaat je ego-verbruik in de maand of oktober. Het is niet goed, oké? In de maand of oktober, je gaat echt je ego verbruiken, maar het is niet te doen. Ik zal het niet doen als het was jou, omdat je gaat echt verlies worden in oktober. Je verlies. Oké? November, een nieuwe start komt op. This is zeer positief. In december, je wil iemand verbonden aan jou, maar deze persoon wil dat niet. Oké? Dus het is een situatie waar sommige van jullie in de maand van december wil echt verbonden aan iemand. Dit is niet wat de persoon wil. Dus probeer het niet, whether met zwarte magie of whatever. De persoon wil niet verbonden aan jou. Nou, ik ga het even de raam dicht doen, vanwege dat het is koud. Oké. Dus, dames en heren, niet vergeten, pas op met de manier hoe je ego verbruikt. Nou, oppassen voor een boodschatter, een rampersoon, of een boodschatter of een Leo. This is falsita. This is come up as a rampersoon. Deze persoon is false. Man of vrouw, deze persoon is false. In oktober kom je daarachter. Je wordt succesvol overkomen en ram die op boodschatter man. Oké, this is de koningin van de wands. Je wordt succesvol over deze man in de maand van oktober. Je gaat even steviger in je schoenen staan. Whether this is je man, this is je vriend, this is een coworker. Je staat stevig in je schoenen tegen deze man. Deze man is een ram, of boodschapman. Deze man is false. En je komt daarachter en je gaat stevig in je schoenen staan in de maand van oktober. Onverwacht word je succesvol overkomen en leer aan de boodschatten. En leer aan de boodschatten had je een groot probleem gebracht dat jij kunt echt in de gevangenis terechtkomen. En leer aan de boodschatten. Maar is zoiets als geluk komt, omdat dit is gelukt in je negen huis. Je wordt gelukkig uit een situatie wat een ram en een boodschatter heb je ingebracht. Oké? Dus je hebt echte problemen met de ramleers en boodschatten in de maand van oktober. Dus jullie moeten voorzichtig wat je doet in de maand van oktober. In de maand van december en november hebben wij mee te maken met je financiële moeilijkheden behind ook in de maand van november. Sommige van jullie hadden zwaar financiële problemen. In de maand van juli had je zwaar financiële problemen, maar je overkomt dit. Dus een oplossing voor je financiële moeilijkheid komt in november, de beginning van november. In the middle of november heb je mee te maken met dat je bent blij. Je bent blij. Sommige van jullie is in een nieuw huis, nieuwe werk. Je bent daar blij om. Je zit zo bedankt, weet je. Maar je zit in je hoofd. Je bent blij dat je bent. Je hebt je eigen huis, je hebt je eigen zaak. Je bent blij daar, maar je maakt best wel zorgen. Het is zoiets als, luister nou wat mijn mensen. Je bent altijd op zoek. Maar hou even aan de 10 van de 10 van bochel, de 10 van bochel, de 10 van pentacles. Je hebt geld nou. Je hebt je eigen huis, je hebt geld nou. De financiële moeilijkheid is over. Je hebt je huis, je kan daarvoor betalen. Je hebt geen problemen. Uit je hoofd. Je bent altijd in je hoofd, Waterman. Oké. Als we bekijken de eind van november, some soort van onderzoek komt dat heeft mee te maken met geld. Work, career. Okay, some sort of onderzoek komt. En
De onderzoek is een situatie dat heeft mee te maken met de connectie tussen jou en je ouders en geld. Okay? This is international. Als jullie wonen in 2 landen of dat soort van ding. Je ouders en jou zijn onder zo'n soort van onderzoek dat heeft mee te maken met het geld. Hoeveel geld heb je in een ander land? Hoeveel investment heb je in een ander land? Voor jullie Waterman mensen, dit komt best wel op. In de maand van december, een situatie met een huis. Dit kan bij je thuis. Dat je komt achter dat je kind, dat is een tweeling, sprak de waarheid niet. Dus je krijgt dus achter te komen in de maand van december. Month of December, je komt achter dat de tweeling sprak de waarheid niet. Dus is een tweeling dat misschien woont thuis bij jou. Of een tweeling, dat is je kind. Deze persoon sprak de waarheid niet. En het komt uit in de maand van december. In de maand van december ook een brief wordt gestuurd. Deze brief is gestuurd naar een jong Steenbok vrouw dat je was in zo'n soort van relatie met. Dit kan ook je kind, je kan een stiermaker of Steenbok. Maar als je was getrouwd of in een relatie of je hebt een huis gekocht met een jong Steenbok vrouw, het komt uit dat de huis is niet van de vrouw. De situatie is dat hoe dit huis was gekocht was niet op de juiste manier. Mensen gaan nou recognize dat deze jong Steenbok had niet de middel om een huis te kopen. En die gaat even een soort van terug gaan kijken. Want je ziet deze problemen kun jij soms soort van gevangenisstraf opleven. Vanwege dat het huis was niet gekocht onder de juiste maatregels in Nederland. Jij en deze jong stiermaker of Steenbok vrouw hebben some soort of a deal gedaan. Dat was niet door de grondwet van Nederland. En jij kon een gevangenisstraf doen. Voor bijvoorbeeld als je had... want ze zien nou dat deze vrouw kon nooit een huis kopen. En deze vrouw moet jou nou je deel van iets even gaan, iets je investment of een deel van de huis moeten terug gaan geven. Want de leugens met deze dingen is de advocaat nou recognize of de rechter nou recognize dat deze jong stiermaker of Steenbok vrouw kon dat huis niet zelf kopen en dat jij deed iets zodra de vrouw kon de huis krijgen, oké? Dus een advocaat nou recognize dat deze jong stiermaker of Steenbok vrouw had gelegen en bedriegen. Er is iemand dat hij was getrouwd met of samenwoont met en die recognize deze vrouw kon nooit de huis kopen. Dus deze vrouw krijgt een brief dat zij moeten even geld even terugbetalen aan jou, oké? Dan in de maand van december, een situatie is hier waar je zit jezelf te vragen over iets wat je moeder samen met de tweeling heeft gedaan. En je gaat wel achterkomen dat je moeder had iets met de tweeling gedaan. En de vraag is, klopt dat? Of mijn moeder is een ja. Je moeder had iets met some soort of een rechtszaak, legal situatie gedaan. Klopt dat? Heeft mijn moeder dat echt gedaan? Ja, je moeder heeft dat echt gedaan. En hoe weet je dat is een ja? Is dat de energie van die magie is upright. Was de energie van de magie is upright is yes. Had je moeder dat de magie had gebruikt tegen iemand anders? Ja, het is een ja. Dus is zoiets als jullie Waterman zit om na te denken. Zal mijn moeder dat wel doen? Weet je, zal mijn moeder echt met de tweeling uit samen gewerkt? Als heeft mijn moeder gebruikt advocaat om iets om te doen? Heeft mijn moeder echt zwarte magie gedaan tegen iemand? Het is ja. Het is zoiets als jullie Waterman is een beetje spiritual begin te open up. En je begint jezelf vragen te stellen over je moeder en een situatie. En je gaat wel de waarheid krijgen. En de waarheid is ja. De energie van de magie upright stand. Het is ja.
Oké. Dus ja, en daarom is daar een onderzoek gestart tegen je moeder. Oké, want hier is de energie van de politie. En dit is international. Dit is een international onderzoek tussen 2 landen. Waar een onderzoek over je moeder is in dingen gegaan. Omdat die gaat nou recognize. Dit is een huge international onderzoek. Het is tussen 2 landen of meerdere landen. Waar je moeder is onder some soort van onderzoek. Dit is niet iemand dat is dood. Dit is iemand dat is leven. Omdat jij zit jezelf ook de vraag te stellen, had mijn moeder dat echt gedaan? En het is een ja. De energie van de magie is ja. En dit is een situatie, als je moeder had zwarte magie verbruiken tegen een andere persoon, hier is de energie of de magie zit ja te zeggen. Als je moeder heeft gecreëerd some sort of illusion voor jou, in een relatie, het is een ja. Je moeder heeft gemanipuleerd energie om een situatie te werken in haar favor. Het is een ja. De bonus energy is dat we hebben een situatie hier met die, ja, heb ik gezegd, heel veel van jullie Waterman mensen worden geestelijk wakker geworden of spiritually wakker geworden, oké? Het is zoiets als je begint voor jezelf om te denken. Het is zoiets als jij zit voor jezelf om te denken en geen buiten influence, oké? Niet iemand van buiten zit je dingen te vertellen. Het is zoiets als jij vanzelf begint de antwoord te vinden. Dus je wordt geopend op naar de frequentie en energie van je ogen zelf, je onbewustheid. Je begint te luisteren naar je onbewustheid. Het is zoiets als je spiritual geest begint wakker te worden. En doordat je gaat de waarheid zien over een situatie en doordat je gaat een einde hier aan brengen, oké? Hier met de energie van de gehangde man. De gehangde man is dat in de maand of december ook krijg jullie een break. Iemand dat je hebt invest in een situatie. Deze persoon moet je best wel gaan uitbetalen of terugbetalen. Oké? Dus dit is een situatie wat je hebt met iemand dat je hebt getrouwd met of samen gewoond met. Dat deze persoon, je krijgt een brief dat deze persoon ga je uitbetalen, oké? Het is een bittersweet win, want het is zoiets als je krijgt je geld, maar dan recognize je dat je hebt een juist grote fout gemaakt in je leven, oké? En het is de afwachting, zal ik mijn geld terugkrijgen of niet? Want het is iets wat je hebt geïnvesteerd met iemand en deze persoon krijgt een brik en jij krijgt ook een brik dat de persoon moet je uitbetalen. Omdat de rechter of de advocaat of zo heeft gekeken en recognized dat jonge dame kan niet een huis kopen voor zichzelf. En zij moet je nou gaan even afkopen of uitbetalen. Oké? Alright. Nou, de laatste energie is de energie van dood. En het is op je moeder. And with this energy of dood is not literal, whatever, literate dood. Maar het heeft mee te maken met de karma tussen u en je moeder. En dit is wat ik lekt uit aan heel veel mensen dat ik doe coaching met, is dat wanneer de energie van dood komt op in een lezing, het heeft mee te maken waar het ligt, welke huis het ligt, bij wie het ligt. En er is geen ander dood, dus dat betekent dat het is literally dood van je karma. This is in the 12th house. Heel veel van jullie Waterman en je moeder had karma. Iedereen en zijn moeder heeft karma. Als je bent geboren door de buik van een vrouw, je hebt karma, oké? En deze karma tussen u en je moeder komt tot een eind nou, omdat sommige van jullie, dat was weg van huis, je ging samenwonen, je relatie is over, je ging terug naar je moeder.
in de tijd dat jij en je moeder leven, heb jij en je moeder je karma kunnen clearen. Oké, dus dit is de einde van some sort of a karmatic situatie tussen u en je moeder. En wat jullie moeten ook een verstand van hebben, is dat de moeder, je moeder, dat is in deze 3-dimension, omdat iedereen is in de 3-dimension geboren. Jij en je moeder hebben karma om te clearen. En de problematische situatie is dat sommige van jullie dat ging uit huis en dan kom even terug en een tijdje bij je moeder even wonen, is dat jij en je moeder moet karma opklaren. En nu is dit de eind van de karma tussen u en je moeder. U en je moeder lag met heel veel karma, oké? Heel veel karma, omdat meestal je moeder en je vader en jou draagt de meestal van de karma. En dan krijg je huwelijks en relatie. En dit is waarom ik zeg tegen heel veel mensen, voordat je gaat trouwen of voordat je gaat in een relatie, moet je even weten dat jij was in een eerder leven, omdat je bent reconnated met deze persoon. En dat is de grootste probleem. En wat ik zie bij jullie Waterman is dat deze jonge dame had je nood in geen leven getrouwd. En het is zoiets als je weet dat als je trouwt met deze persoon, dat je leven zal, deze persoon zal je financially, emotionally kapot. En je hebt het toch gedaan. En dit is waar de universe en je gids even laat je zien. Luister naar je intuition. Dit was een groot les voor jullie Waterman, om je intuïtie aan te luisteren. Omdat je was van op de hoogte dat je moet niet met karmisha gaan trouwen. Het is karmisha. Deze persoon is karma, oké? En het is zoiets als jullie Waterman dat is in some sort of a vriendschap met een Leo of een Ram. Deze persoon is karma. Dus je hebt twee karmisha. Een jong stier, Mark of Stenbock. En je hebt karmisha with a wrong person. Omdat heel veel mensen weten niet dat je kinderen, moeder of kinderen, vader zijn je karma. Oké, en daarom heb je kinderen met die mensen zodra jij kan verwerk je karma. Oké, maar let op voor karmisha, want karmisha is false as fuck. Karmisha is so false. Okay, that is niet de persoon naam. It is the karma. This person is a karma. It is a wrong person. Zij is a karma. You see, sommige van jullie hebben kinderen met deze persoon. Sommige van jullie hebben deze persoon als een vriend of een kennis. This is geen vriend of een kennis. This is a false person. It is a wrong. It's a zeer false person. Okay, deze persoon creëert problemen zodra jij geen relatie wil hebben. En de reden waarom is dat deze persoon denkt, als je hebt niemand, kan je terug bij hij of zij terugkomen. Deze persoon bedoel je geen goed, oké? Deze persoon kan alles even opzoeken en alles aan jou geven, maar het is een reden hiervoor. Het is een reden omdat deze persoon zoekt je waarde of je whatever, weet je. Deze persoon doet dit omdat deze persoon is op zoek en hoop voor een relatie met jou. Oké? Iedereen rond jou is nou gaan zien dat ja, waarom deze persoon gaat niet door met zijn leven, hij of zij leven. Deze persoon houdt vast aan jou omdat deze persoon heeft hoop dat in de toekomst, wanneer daar is niemand en niemand rond jou, dat jij gaat terug bij deze persoon terugkomen. En dat is het, dames en heren. Ik heb tegen jullie gezegd, weet verdiktig wat mensen doen, oké? Want als iemand is altijd daar, weet je? Want als je hebt kinderen met mensen, dat zegt niet dat je bent, of je gaat in een lange relatie blijven. Maar deze persoon is as false as the fuck. En ik zie dat in de maand van november, je gaat echt achterkomen dat deze persoon is echt fucking false. Karmisha is false as the dog. Iets in november dat je gaat zitten zo met je aan in je hoofd en denk, shit, hoe heb ik dit niet gezien? Oké?
Deze person is gewoon een false person. Deze person have gewoon gestaan en doet zoiets als, hey, weet je, het is leuk en het is hard. Maar ja, deze person doet gewoon iets omdat deze person verwacht dat je in een relatie met hij of zij gaat. En je gaat echt achterkomen dat deze persoon creëert chaos voor jou en relaties dat je was in. Want je gaat achterkomen dat die huwelijk dat je was in, deze persoon had gehoopt dat de huwelijk zal niet goed lopen en de relatie. Deze persoon heeft altijd een gedachte met alle nieuwe mensen dat komen in je leven, dat het niet uitwerken zodra jij kan terugkomen bij deze persoon, man of vrouw. Deze persoon is false as fuck. Oké? En je gaat nou recognize dat deze person is de person dat zit je te blokkeren. Want soms je denkt dat je hebt mensen en oh, de mensen zijn goed voor mij. De mensen zitten daar altijd voor mij. Ja, omdat de mensen hopen dat wanneer je valt, jij kan terug in een relatie met ze. En dat is de enige reden waarom this fucking falsita, twee gezikte persoon hang on naar jou. Dus in november, je gaat het echt zien. Want in november is sowieso sommige van jullie is alleen en je zit na te denken. Is sowieso sommige van jullie, je spiritualiteit is, je wordt wakker. En dan je begint om te denken, omdat je gaat ook achterkomen dat die vrouw of de man, deze falsita, de rampersoon, had geen goed geduld voor jou. Had gehoopt dat allemaal van je relatie of je huwelijk of je relatie kapot. Daarom deze persoon hang aan jou. Dames en heren, je moet jezelf vragen waarom. Je beste vriend of de beste kennis is iemand die je spraakt niet met iedere dag. Maar als je komt deze persoon tegen, dan weet je de connectie tussen je en deze persoon. Nou, als een vrouw of een man gaat aan je aanhangen door alle relatie, als je relatie kapot is, je gaat echt terug bij ze. Is omdat deze persoon wil jou niet dat je hebt geluk in je leven. Als iemand zegt tegen jou, jij bent niet mijn type, waarom ga je aanhangen aan iemand? Je laat de persoon met rust. Snap je? En nou, je gaat nou recognize waarom een relatie niet gewerkt. Want deze persoon had geen goede doel voor geen van je relatie of je huwelijk. Deze persoon was altijd tegen iedereen die komt in je leven. Fucking bitch is een falsito of een false karmatic persoon. Oké, dus heel veel van jullie Waterman mensen gaan zeggen, hey, weet je, nou dat ik heb niet goed nagedacht, al het beëindigen van alle mijn relaties, deze persoon is altijd daar. Kom altijd mij om te helpen. Andere mensen zal mij niet helpen, andere mensen zullen niet opnemen, maar deze persoon is altijd daar. En dan ga je recognize dat deze vrouw is een van de grootste dingen waarom je hebt een relatie of een situatie kwijtgeraakt, omdat deze persoon komt achter dat deze persoon was toeval daar. En deze persoon ga je bellen als je lag in bed met je vriend of je vriendinnetje. Deze persoon wil gewoon de relatie kapot gaan maken. Want geen vrouw of geen man gaat in bed liggen en is niet je beste vriendinnetje en is niet je beste vriend. Dat die vrouw zit iedere keer om te bellen. Zo is ze fucking niks om te doen. Dat ze geen leven voor haarzelf of geen man of geen vrouw voor zichzelf kan zoeken. Dus jullie nou komen achter, fuck. Het is waar, deze vrouw is altijd daar met alle de eind van mijn relatie. Deze vrouw of deze man is altijd daar. Deze persoon wil niet dat ik me geluk vind. En opeens zit je alleen en dan gaat je willen recognize shit. Zo, ik had dat niet verwacht. Ja, dames en heren, mensen hebben gedachten van jou dat jij denkt dat jij. Weet je, zo, mensen zeggen, ik zeg luister nou. Als ik doe iets voor jou, verwacht ik niet van jou terug, oké? En sommige mensen doen alleen dingen voor jou omdat ze hopen dat volgende keer jij doet het voor ze. Dat moet je niet doen, dames en heren, omdat je gaat verdriet krijgen, omdat je gaat even recognize dat mensen
doet alleen dingen omdat ze hebben gedachten daarachter. Sommige mensen, en 1 uit de 10 mensen zijn niet zo. 1 uit de 10. 1 uit de 10 mensen zijn niet zo. Maar de rest van de mensen is altijd, ik doe iets voor jou, want ik hoop dat ik krijg iets weer terug. En dat is het. Dus wat is goed over deze kwartaal, dames en heren, is dat heel veel van jullie gaat je kamer echt werken. En heel veel van jullie dat komen in aanraking met een rammeling of boodschappenpersoon, dat heb je in some soort van zwaar problemen, dat je kunt some soort van gevangenisstraf krijgen. Je komt daar best wel uit, some soort van geluk komt dat jij komt daaruit, oké? Dat mensen gaan recognize dat je was either betaald of iemand heb je aan de druk gezet om het te doen. En zo kom je daaruit. Oké, dames en heren, ik wens je een fijne kwartaal. Namaste.